Eindelijk mag je ze. We hebben hem lekker laten voorverwarmen. Oeh, heerlijk. Oh. Laten we even kort het verhaal neerzetten. Er zijn heel veel vrouwen tegenwoordig. Het is vooral... Is het nou vooral vrouwen die veel winkelen? Of, ja, of, toch wel. Met name zijn het de vrouwen die veel winkelen. En daar is een soort kerk voor opgericht om daar weer van af te komen. En in die kerk ben jij de dominee. Ja, ik ben eigenlijk de Nederlandse afgezant van een Amerikaanse reverend dominee Billy. Die heeft in New York een kerk. Dat is echt waar, hè? Hij bestaat de Shopping echt. Church. Echt waar, ja. Ja. En dat is eigenlijk, hij heeft wel een missie. Hij vindt dat wij gewoon te veel geld uitgeven. Maar eigenlijk is die kerk meer een soort huis voor mensen die van hun geloof zijn afgevallen. En toch ergens willen zijn om samen gewoon te zingen of leuke dingen te doen. Ik speel dus zijn vrouw in de show. Ik speel Donna. En ik ben eigenlijk al rehabilitated. Ik shop niet meer. Maar in de show begin ik toch weer te shoppen. Ik ben een afvallige. Het is net als dus... met... Ja. En hoe is dat zelf met winkelen? Zijn jullie zelf shopaholic? Ik moet toegeven, ik ben een ontzettend shopaholic. En toen ik aangenomen was voor deze show, of toen ze mij hebben gevraagd om in deze show te spelen, dachten al mijn vrienden van, natuurlijk moet je in Crazy Shopping spelen, want jij bent echt een shopaholic. Zij is de ergste. Zij is echt de ergste. Maar ik denk dan altijd, waar doen ze het van? Ja, maar je kunt ook heel goed achter koopjes aangaan, hè? Kijk, hier is de vakvrouw. Ja. Het is een combinatie van merknamen en de zeeman en al dat soort dingen. Dat is echt heel leuk. Prada schoenen, maar een zeemanbroek en niemand die het ziet. No, precies. Schat, als je kan dragen, dan if you can carry it, dan niemand. Maar hij kan ook shoppen, hoor. Want als de bus eerder aankomt in Leeuwarden of waar dan ook wij spelen, gaan we altijd als eerste even alleen shoppen. De tas even achterlaten even en dan hupkee shoppen. Dus hij kan in de musical fantastische bestaande nummers, want... hoe is dat proces gegaan? Is het aan de hand van de nummers geschreven? Was het verhaal eerst? Of hoe moeten we het zien? Hoe moeten we dat... Er is een verhaal geschreven en er zijn liedjes als... Ik ben zo blij dat ik je niet vergeten ben. En dat gaat natuurlijk in het echt om personen. Maar dat gaat in die musical even om die creditcard. Ja. Weet je wel? Ik zou je het liefst in een doosje willen doen. In een hele mooie versie. Ja, opzij, opzij. Relight my fire. Ain't no mountain high enough. We don't need another hero. Het is echt... Het is van de gekke. Ik kan niet anders zeggen. Er wordt ook bij een crematie liedjes gezongen die over vuur gaan. Ja, het is echt heel erg leuk. Mensen moeten er enorm om lachen. Ja. En jullie doen ook nog iets extra voor het publiek, want we hebben ze al neergezet. Jullie maken ze ook eigenlijk een beetje verslaafd. Jullie zijn een beetje de junkerhandelaars. Want de mensen krijgen allemaal een shoppingtasje. Dealers zijn we eigenlijk. Een dealer. Je bent echt een dealer. Ja. Maar elk persoon die naar de show gaat kijken, krijgt gewoon een goodiebag. Niet alleen de première, want sommige shows hebben alleen een goodiebag of een cadeautje. Maar hier elke avond, dus hoeveel duizend bezoekers wij dan ook zullen hebben, krijgen allemaal een goodiebag. Ja, er zitten natuurlijk heel veel merken dingen in, want dat ding is hartstikke duur. Nagellak en een ding voor als je psoriasis hebt. Het was zo dat toen ze met idee kwamen, Henk en Monica... Er zit toch zo'n handschoen in voor psoriasis? Ja, zo'n scrub ding. Oh, scrub, ja. En toen stonden de sponsoren stonden in de rij toen ze wisten dat er een musical over shoppen kwam. Van, mogen wij iets bijdragen? Ja. Dus dat is natuurlijk een heel slim... slim gedaan. Eigenlijk. Slim gedaan. Nou, we gaan het allemaal zien, hè? In het nieuwe Luxor. 9 december tot en met 2 januari. En u krijgt er zo'n ontzettende leuke boodschap.